Paren die willen scheiden kunnen vanaf deze week hun echtscheiding online regelen. Ook kunnen ze digitaal een ouderschapsplan opstellen en alles regelen zonder dat ze fysiek met elkaar in contact zijn. De site is ideaal om zonder verhitte discussies koeltjes de scheiding af te ronden. Het grootste voordeel zit er met name in de manier van communiceren. Echtscheiding is altijd een hele emotionele gebeurtenis. Via deze website kun je elkaar voorstellen doen. En daar kan de ander op zijn gemak over nadenken en daar weer op reageren. En omdat de communicatie dus niet face-to-face is, haal je er een beetje de angel eruit en de emotie. Maar volgens Paul van den Donk van het Tilburgse bureau Scheidingsplanner is juist menselijke hulp nodig in een spel van gevoelens. Maar het is in zo'n fase heel emotioneel voor mensen. En je loopt eigenlijk ook wel het risico dat de formulering van een aanbod of een gedachte die je hebt, dat die verkeerd geïnterpreteerd wordt. En dan kan eigenlijk alleen maar de vlam ook in de pan slaan. En ik denk dat het mensenwerk is als mensen uit elkaar gaan en dat je daar heel erg goed begeleiding bij nodig hebt. Toch hoeven advocaten niet te vrezen voor minder werk. Dus is in Nederland een steeds grotere groep die zelf allerlei dingen wil informeren en zelf online zaken wil regelen. Dit online plan is daar een tool bij. Een mediator blijft altijd nodig in bepaalde zaken en zo ook een advocaat. Scheiden kan nu met veel minder kosten, omdat de breuk grotendeels zelf kan worden voorbereid. Nou, het is niet zozeer het doel om scheiden goedkoper te maken. Het is vooral het doel om mensen gewoon meer zelfredzaam te maken. Onzin, vindt Van den Donk. Hij stelt dat die zelfredzaamheid slechts een verkapte bezuiniging is van de overheid op de rechtsbijstand. Zij richten zich dus met name op bezuinigingen in de gefinancierde rechtshulp. En alles wat je klanten al van tevoren kunt laten afspreken, en wat misschien ook wel makkelijker gaat als je niks te verdelen hebt of als er geen inkomen is om alimentatie te betalen, en mensen eigenlijk al met de afspraken bij die advocaat aan tafel komen, ja, dan kun je eigenlijk heel snel een standaard convenant laten maken bij die advocaat. En is de urenbesteding van de advocaat veel lager en zal de subsidie daarmee wellicht ook wel omlaag kunnen.